Camping de Kooi gered. Inalfa zoekt personeel. Het is vandaag 5 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. In de week van de toegankelijkheid vragen mensen met een beperking aandacht voor een toegankelijke en klantvriendelijke samenleving. Door heel Nederland zijn er activiteiten georganiseerd om aandacht te vragen voor deze thema's. Vandaag hield gehandicaptenplatform Venray een rondgang in het centrum van Venray om aan enkele horecabedrijven het lokaal toegankelijkheidssymbool uit te reiken. Burgemeester Hans Gillissen reikte vandaag het bijzonder vignet uit bij Café Hulsman, Theatercafé De Artiest en partycentrum De Witte Hoeve. Deze bedrijven zijn de afgelopen maand bezocht en gecontroleerd op bereikbaarheid, toegankelijkheid en bruikbaarheid. Uit de controle bleek dat zij voldoen aan de normen die aan deze 3 pijlers gesteld worden. Daarom heeft het gehandicaptenplatform besloten om aan deze bedrijven het lokaal toegankelijkheidssymbool toe te kennen. De middag werd afgesloten in het gerenoveerde gemeentehuis. Camping de Kooi in Wansum wordt niet van de kaart geveegd. Dat werd vrijdagmorgen op de Floriade bekendgemaakt. Daar zette gedeputeerde Patrick van den Broek, wethouder Jan Lonen en eigenaar Christian van Meesen hun handtekening onder een overeenkomst waarin de toekomst van de kooi binnen de gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum wordt veiliggesteld. In oktober 2009 leek het einde van de kooi en het naastgelegen café-restaurant De Maashoeve in zicht. In de eerste plannen was geen ruimte voor de kooi en de Maashoeve. De 2 bedrijven zouden plaats moeten maken voor de reactivering van de oude Maasarm. En dat terwijl de kooi van de voormalige gemeente Meerle-Wansum groen licht had gekregen voor een uitbreiding met staakcaravans. Dat is in de nieuwe plannen wel mogelijk. De kooi mag groeien naar maximaal 78 staakcaravans. Tot grote opluchting van eigenaar Christian van Meesen. Ja, het is gewoon echt super nieuws en we hebben er heel lang op gewacht en uiteindelijk mogen we toch blijven. De naam Camping de Kooi verdwijnt en verandert in Residentie de Kooi. Het wordt een water- en recreatiepark. Ruimte voor jetskis is er echter niet. Nee, jetskis is helaas niet mogelijk. Die mogen we niet toelaten. Maar u mag wel gebruik maken van de bootslip die u kunt kopen bij ons. En kent u uw eigen boot of eigen boot neerleggen, zeg maar. Tevens werd tijdens de bijeenkomst de intentieovereenkomst voor de uitbreiding van het westelijk deel van de haven door gedeputeerde Patrick van den Broek, wethouder Jan Lonen en ondernemer Harry Maassen ondertekend. Maassen Bedrijven gaat de haven in Wansum ontwikkelen. Directeur Harry Maassen is er blij mee. Ja, dat is heel zeker. Er zit voor ons enorm veel werkgelegenheid aan. En het is een langdurig project waar we eigenlijk ook de eerste jaren mee bezig kunnen zijn. En ik hoop ook dat dat allemaal met de bestemmingsaanwijziging en zo, dat het allemaal snel verloopt. Zodat we ook de geplande datum van start 2014 kunnen halen. De uitbreiding van de westzijde van de haven maakt onderdeel uit van de gebiedsontwikkeling Ooije-Wansum. Het doel daarvan is om naast de hoogwaterbeveiliging en natuurontwikkeling het gebied economisch te ontwikkelen en de leefbaarheid van Wansum te vergroten. Maassen Bedrijven gaat onder meer een kade van ongeveer 600 meter aanleggen en het industrieterrein ontwikkelen en vermarkten. Dat is eigenlijk de bedoeling, dat we het ook weer een beetje kunnen koppelen aan de industriële ontwikkeling in Venray. Dus dat we bedrijven eigenlijk makkelijker over de streep kunnen krijgen doordat de havenontwikkeling groter is geworden. En dat we daardoor ook weer meer werkgelegenheid naar de regio kunnen halen. Morgen wordt voor het eerst een landelijke open dag dierenartsen georganiseerd. Ook dierenkliniek De Oude Melkfabriek in Leunen zet de deuren open tussen 11 uur 's ochtends en 3 uur 's middags. Het thema van deze dag is dierenarts in 3D. De 3D's staan voor deskundig, dienstverlenend en duurzaam. Iedereen is welkom om met of zonder huisdier de dierenkliniek van binnen te bekijken. Er wordt een quiz georganiseerd en huisdieren kunnen op de foto worden gezet. Kinderen hebben de mogelijkheid om als hun favoriete dier te worden geschminkt. Het hele programma van zaterdag is te vinden op de website. Voor de meeste bedrijven is het effect van de crisis merkbaar. Hierdoor moeten zij bezuinigen en korten op personeel. Inalfa Roof Systems uit Venray blijft echter gestaag groeien. Dit komt mede doordat China de snelst groeiende automarkt ter wereld heeft. Door de reusachtige groei is Inalfa op zoek naar goed geschoold personeel. De vestiging in Venray groeide het afgelopen jaar al met 80 werknemers. Maar nog steeds zoekt het bedrijf voor de grote projecten opgeleide medewerkers. We zijn dus met name op zoek naar technisch hoogopgeleid personeel. En dan praten we over de disciplines werktuigbouwkunde, autotechniek en elektrotechniek.
die onze projecten gaan bemannen. En dat zijn dan vaak in de vorm van projectengineers, product engineers, CAD-tekenaars. Dat soort posities, dat ligt met name het zwaartepunt voor Inalfa. Het bedrijf heeft continu 10 tot 20 vacatures openstaan. Toch blijkt het lastig om geschikte mensen te vinden om deze plaatsen op te vullen. De concurrentie is groot in de omgeving. Er zijn veel andere partijen die op zoek zijn naar hetzelfde soort personeel. Daarnaast is technisch talent schaars. De onderstroom is onvoldoende. Dus ja, we moeten heel creatief zijn in de manieren om toch die engineers te bereiken. Creatief is Inalfa door zelf potentiële kandidaten te benaderen door onder andere het gebruik van social media. Dit heeft al zeker effect gehad. Deze nieuwe werknemers zijn niet alleen afkomstig uit de regio. We zijn een internationale organisatie, dus we hoeven ook geen Nederlands te spreken. Dus we hebben ook succesvol een aantal engineers uit het buitenland naar hier weten te bewegen. Dus ja, het loopt erg goed, maar het blijft moeilijk om goed technisch talent binnen te halen. Dan nog het weer voor het aankomend weekend. Morgen is het bewolkt en er zijn perioden met regen of motregen. In de loop van de middag en in het begin van de avond komen er zonnige perioden en stapelwolken. Het wordt maximaal 14 à 15 graden. Zondag is het droog weer met flinke zonnige perioden en weinig wind. Tot zover dit Pelemaas-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond om 7 uur is de eerste uitzending van De Geheimen van. Zondagavond kunt u naar het weekoverzicht kijken. Fijn dat u gekeken heeft, een prettig weekend.